krabben. Zoals aangegeven, de Surinaamse taal is in ontwikkeling. En in nauw overleg met de Surinaamse legerleiding is besloten dat de taal verzacht gaat worden. Onze taal is soms te hard, hij is soms te grof. Vandaar dat wij vanaf nu gaan werken met verzachtende woorden. Dus vanaf nu werken wij niet meer met saka saka dagu. Kaulo. Nee, vanaf nu ben je in Suriname gemappie meer. Gemappie meer. Afkomstig van de Mapima. Wegens grofheid wordt die niet meer gebruikt. Tegenwoordig ben jij gemappie meer. Jij kan er ook gemappie meer uitzien. Hier en daar heb ik wat gemappie meer uitziende mensen gezien. Neem iets wat meer tijd voor je van huis gaat, kijk iets langer in de spiegel. Dan voorkom je er gemappie meer uit te zien. Gemappie meer. Zoals aangegeven, de taal is in ontwikkeling, dingen veranderen. Zo ook de spreekwoordens en gezegdes. Die gaan met de tijd mee, omdat steeds meer jeugd anders gaat praten. Dus heeft de legerleiding besloten om ook daarin een verandering in aan te brengen. Ik zie de bounty al verschrikt kijken. Dus we zullen hiervan een aantal voorbeelden noemen. Wie het laatst lacht, heeft de grap niet begrepen. Baat het niet, de eiting in elkaar. En natuurlijk zijn ook de Surinaamse spreekwoorden in ontwikkeling gegaan. Tesmano antrobi. Da inom lul. Winti wai. La di chapai man. En de laatste. If you smear you pisi. You know what thing you base. Zoals aangegeven, de Nederlandse maatschappij verschilt op sommige punten van de Surinaamse maatschappij. Dat merk je bijvoorbeeld als jij jouw kind naar een bepaald instituut stuurt, bijvoorbeeld school. Dan wordt het kind aan een aantal onderzoeken onderworpen. Uit dat onderzoek kan bijvoorbeeld komen dat jouw kind leidt aan bijvoorbeeld ADHD. ADD. KNMI. KLM. UPC. SLM. Niet in Suriname. In Suriname heeft je kind gewoonweg last van hinder. Dus, als jouw kind tijdens een Surinaams feestje in zijn blote reet op en neer rent, hinder. En als hij van ieder opgeschept bord een hap neemt, hinder. En als hij tijdens een klein pak slaag jou terug wil slaan, leg. Zoals aangegeven, de Surinaamse samenleving is een ontwikkeling. Zo is er sprake van een verschil van voor de onafhankelijkheid en een verschil van na de onafhankelijkheid. Na de onafhankelijkheid praten wij bijvoorbeeld over de fonfon. De fonfon. In dit geval is de fonfon geen Chinees. De Nederlander kent de fonfon als het pak slaag. In Suriname gaat de fonfon er meestal op deze manier aan toe. Eén of twee ferme tikken op de bel met de vraag: wil je leuk doen? Iemand doet het. Dan heb je het over de fonfon. En voor de onafhankelijkheid was er sprake van aftakelen. Aftakelen, het woord zegt het al. Het aftakelen van het kind gebeurde iets harder als wij in Nederland gewend zijn. De Surinamers schroomden hierbij niet om een aantal attributen te gebruiken.
één of twee blauwe plekken waren hierbij niet ondenkbaar. Bij het aftakelen waren een aantal attributen zeer populair. Wij zullen u hier wat voorbeelden van tonen. De slipper. De hanger. De riem. De pollepel. En natuurlijk de strijkbal. En als jij in je jeugd te maken hebt gehad met de strijkbout, heb jij ook te maken gehad met het begrip dampen. Dampen. Mama strijk. Het kind was was. Het kind leuk. Het zit mama tot hier. Mama loert het kind. Om deze in het voorbijgaan te dampen. Dampen. En als jij zo dames, kijk links en rechts naast u. Kijk of je een heer ziet met hier en daar een kale plek. Dat betekent dat hij in zijn jeugd is gedampeerd. Ook voor de dames geldt. Niet alle week is voor mooi.